heb als achtergrond ben ik logopedist en dyslexiespecialist. Ik heb jarenlang gewerkt in een praktijk met kinderen die moeite hadden met taalontwikkeling of met hun leesontwikkeling. En het lezen en het houden van lezen zit mij zelf in mijn genen. En ik zie dan ook wel echt het grote belang van bibliotheken voor kinderen, maar ook voor volwassenen. Om toch op een gevarieerdere manier aan je boeken en andere materialen te komen. Nieuwegein onderscheidt zich van andere bibliotheken, denk ik, omdat wij de innovatie niet volgen, maar omdat wij samen met partners in het bedrijfsleven, welzijnsorganisaties, gezondheidszorg het ontwikkelen. Dus wij proberen de innovaties zelf te maken naar onze eigen wens, naar onze eigen kunnen, naar onze eigen techniek. Wij hebben de bibliotheek ingedeeld in een aantal winkels. En die winkels passen bij bepaalde belangstellingssferen. We zijn daar in buiten mee begonnen. Toen hebben wij heel Nederland en een deel van West-Europa op bezoek gehad om dat te zien. Later hebben we dat in Stad gedaan. En dus in 2010 in de nieuwe bibliotheek van Stad. En wat we hier hebben geprobeerd is natuurlijk met dat winkelconcept, maar toch ook wel heel erg zichtbaar te maken dat dit een zusje is van de bibliotheek van Stad. Dus als je hier binnenkomt, dan valt een verwantschapje wel op. En dat winkelconcept, dat voegt daar toch wel heel veel aan toe.